Ja. Zoals green pesten met fireflies. Fireflower purple pistol. Eigenlijk moet je krijgen, man. Maestro! Red ring to sound. Kijk uit met de oversteek, komt de auto. Polyp, de gold en blue. Double silver dragon. Ik heb die breekt niet. Dit is een fireflower with green and lemon prosecco. De titanium saluut met 5000 gram flash. Ja, dat kan ook. Fireflower golden to flashing willow. Kijk, dat is ook wel.